belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Caribische beweging Caribbean Cause, die verschillende organisaties en kerken in het Caribisch gebied vertegenwoordigt, heeft een protestbrief geschreven tegen Amerika. Ze zijn het niet eens met het feit dat Amerika op haar verschillende ambassades in het Caribisch gebied, behalve de Amerikaanse vlag, ook de regenboogvlag heeft opgehangen. Amerika steunt daarmee de internationale homo- en lesbo-beweging, maar volgens Caribbean Cause staat de regenboogvlag voor een intolerante en polariserende politiek. Volgens Caribbean Cause is Amerika daarmee politiek bezig en ze eisen dat Amerika die vlag weghaalt. Op Curaçao wordt ook de vlag op de Amerikaanse ambassade opgehangen. Er zijn 3 organisaties op Curaçao die de brief hebben ondertekend. Javier Silvania gaf als minister van Financiën gisteren zijn eerste persconferentie en hij was direct zeer duidelijk. Het geld is op Curaçao, we staan met de rug tegen de muur, dat zei Silvania. Curaçao heeft tot het eind van het jaar $500 miljoen nodig om niet door de bodem van de landskas te zakken. Silvania zei dat het 11:55 is en dat er daadwerkelijk snel beslissingen moeten worden genomen. Een van die beslissingen kan zijn dat het geld vanuit Nederland wordt geleend via de zogenoemde COHO-regeling. Silvania zei: het is mijn taak als minister van Financiën om de eindjes aan elkaar te knopen. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga siempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. O perseguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800-0135. Muito nos te contribui na mio Curaçao. Tijdens de persconferentie van minister Silvania sprak ook de secretaris-generaal van het ministerie van Financiën en dat is Ercilia de Lannoy, zelf oud-minister van Financiën van de Nederlandse Antillen. Ze benadrukte dat de situatie op Curaçao niet goed is. Als we niet hervormen en niet snel onze economie laten herleven, komt er nog een schuld bij van 500 miljoen en kunnen we zomaar een totale schuld van 4 miljard hebben. De Lannoy riep dan ook op tot hervormen en investeren in de economie. Gisteren was er een nieuwe zitting in de zogenaamde La Tasca-zaak. Dat is een zaak die te maken heeft met mensenhandel, mensensmokkel en gedwongen prostitutie binnen La Tasca. De voormalige eigenaren, een echtpaar, staat hiervoor terecht, maar gisteren werd ook een agent voor de rechter gebracht. Tegen hem is een jaar gevangenisstraf geëist en hij zou 4 jaar geen politieagent meer mogen zijn. Volgens het Openbaar Ministerie was hij nauw betrokken bij het echtpaar en zou hij hen steeds gewaarschuwd hebben als de politie bezig was met een inval. Ook kwam hij meerdere keren per week in de zaak in uniform en oefende daarmee druk uit op de meisjes die daar aan het werk waren. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het is een zaak die heel veel stof heeft doen opwaaien op Curaçao. De drugsroof van 600 kilo cocaïne uit een politiekantoor. Lange tijd werd er niemand voor gearresteerd, maar naar nu blijkt zijn er deze week al 3 mannen in verband met de zaak opgepakt. Het gaat om mannen in de leeftijd tussen 25 en 60 jaar. Eén is alweer op vrije voeten gelaten, maar blijft verdachte. 2 anderen moeten zich vanochtend melden bij de rechtercommissaris.
Het is nog niet duidelijk of ze vast blijven zitten. Ook is nog niet duidelijk of er meer arrestaties zullen volgen. Positief politienieuws. Gisteren kregen 44 agenten hun diploma voor de opleiding Voortgezette Politieopleiding VPO. Tijdens de ceremonie was minister-president en huidig minister van Justitie Gilmar Pik-Pisas aanwezig. Hij is ook voormalig agent en volgde ook deze opleiding. Hij wenste de agenten heel veel succes in hun verdere carrière. De bevolking van Aruba gaat vandaag naar de stembus. In totaal doen er 12 partijen mee. Ze strijden om 21 parlementszetels. Belangrijk thema van de verkiezingen was de economie van Aruba. Net als Curaçao heeft Aruba zwaar te lijden gehad onder de coronapandemie. Maar volgens de overheid gaat het weer beter met de economie van Aruba, zelfs beter dan verwacht. Het probleem is echter dat niet iedereen daarvan profiteert. Tijdens de campagnes kwamen de verschillende partijen vaak aan met maatregelen om ervoor te zorgen dat iedereen beter wordt van de stijgende economie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.